Nice. Maar dit is geen lege fles. Nee, deze is toch niet. Deze is afgedaan. Weet je, which one? That one. Oké. En meestal als we een normaal doen, dan doen deze glazen. Ik weet niet of de glazen deze denk ik. Dit is dan de snijder, dit is dan de mes. Typisch is hoe we dit zo hebben gekregen. Leg ik hier tegen. Als het ware rond, zodat je dat schraapgeluid hoort van het gewone fles. En dan krijg je dus dit En dan effect. krijg je dat effect. En dan kun je bijvoorbeeld uiteindelijk zo'n creatie. Oké. Maar we beginnen. En hoe doen jullie dan zoiets, zeg maar, de workshop? Wordt het georganiseerd? Kan je daar aan deelnemen? Ja, je kan aan delen met eigenlijk wat contribuut. Je kan je daarvoor aanmelden. Maar jullie doen, hoe doen jullie dat dan? Ik snap het. Dus moet je mensen uitnodigen. En jullie uitnodigen om zoiets te doen, zo'n demonstratie. What are we doing? Jonathan has an exhibition in the, you know Jonathan? He's Colombian designer. He's a workshop in an atelier in the fabric. They have an open dag alleen. Ja, oké. In plaats van dat de mensen naar ons. Mag ik het gewoon doen? Ja. Oké,